nieuwe Rijntje in het speelparadijs. Hier mag je alles, dus wees lekker eigenwijs. Hurk naar de grond en maak je mooiste tekening. Spring, je hebt het naar je zin. Stamp maar met je voeten, want zo kom je vooruit. En zwaai maar met je armen en zwaai je ouders uit. Want jij bent nu bij Rijntje in het speelparadijs. En je mag hier alles, ja echt alles. Dus wees een lekker eigenwijs. Hey, kijk nou Rijntje. Daar zijn alle jongens en meisjes. Hallo! Wat ontzettend leuk dat jullie allemaal kijken. Rijntje gaat vandaag iets leuks doen. We gaan vandaag een verhaaltje voorlezen van Nelbart moet iets vertellen. En Rijntje heeft al deze boeken gehaald uit de bibliotheek van Utrecht. Nou, Rijntje, zullen we eens gaan luisteren? Oh, en er zitten allemaal hele mooie plaatjes in. Het was dinsdag en Nelbart had een rotdag. 'S Ochtends had hij zich verslapen. Hij had geen ontbijt gehad en hij was laat op school gekomen. De vogel was heel erg boos. Nelbart moest een heleboel sommen maken. Maar hij had zo'n honger dat het niet lukte. Nou, wat zou er nou gebeuren? Zou je vogel nog steeds boos zijn? Nelbart keek naar de klok. Het was bijna pauze. En mevrouw Kook bakte elke dag een chocoladetaart op de dinsdag. En daar deed ze altijd heel veel glazuur op. Maar Nelbart dacht aan een chocoladetaart met glazuur. Zijn maag begon te rammelen. Je vogel zei dat iedereen verder moest gaan met zijn sommen. En de hele klas hoorde het gerommel en ze moesten heel hard lachen. Nou, dat is wel heel gek, hè, Rijntje? Eens even zien. Ja. Maar toen gebeurde er iets anders. Hoe meer Nelbart aan de chocoladetaart dacht, hoe harder zijn maag ging rammelen. En toen kreeg hij ook nog eens de hik. De hele klas moest weer lachen en je vogel werd weer boos. Ze stuurde hem naar het overblijflokaal om een glas water te drinken. Nou, daar zal de hik vast wel overgaan. Denken jullie ook in jongens en meisjes? En daar stond de grote chocoladetaart al op tafel. Nelbart bekeek hem eens van dichtbij. De taart zag er verrukkelijk uit en hij rook zo lekker. Nelbart besloot een piepklein stukje te nemen. Hij pakte een lepel en schepte een stukje uit van de taart. En hij was heerlijk. Oh, wat een lekkere chocoladetaart moest dat zijn geweest. Nelbart keek naar de taart. Aan één kant zat er nu een gat. Hij probeerde glazuur over één gat te smeren, maar het zag er niet meer zo mooi uit als eerst. Toen schepte hij een stukje uit de andere kant van de taart, zodat beide kanten weer gelijk waren. Maar het werd alleen maar erger. Nelbart raakte in paniek. Hij wilde de taart weer mooi maken, maar bij elk stukje dat hij nam, werd de taart alleen maar lelijker. En toen was de taart ineens helemaal op. De taart was weg. Er was niks meer van de taart over. Nelbart ging weer terug naar de klas. Je vogel mopperde dat hij veel te lang was weggebleven. Ze zei dat hij snel zijn sommen moest gaan afmaken. Maar het lukte Nelbart niet om de sommen af te maken, want hij had een hele erge buikpijn gekregen van die lekkere chocoladetaart. En hij voelde zich schuldig omdat hij de hele taart had opgegeten. Ja, jongens en meisjes. Een grote chocoladetaart eten moet je ook niet doen. Je moet altijd een klein stukje nemen. En het nooit stiekem doen, hè, Rijntje? Nee. In de pauze had mevrouw Krook slecht nieuws. De chocoladetaart was verdwenen. Ze zei dat Molly de schoolkat hem waarschijnlijk had opgegeten. Ze noemde Molly een stout beest. Maar Nelbart, die zei niks. Iedereen at zijn soep op van vandaag. Maar Nelbart had geen trek en mevrouw Krook die maakte zich toch wel een beetje zorgen om de arme Nelbart.
Nelpaard had altijd trek in lekker eten en hij liet nooit zijn bord leeg staan. Was hij soms misschien ziek? Wat denk jij, Rijntje? Wat denken jullie, jongens en meisjes? Zal Nelpaard ziek zijn? Mevrouw Krook stuurde hem daarom naar Juf Vogel om verder te kijken wat er aan de hand was. Toen vertelde Nelpaard aan Juf Vogel dat hij de taart had opgegeten. En niet Molly de kat. Juf Vogel zei dat hij het niet had mogen doen, maar ze vond het heel dapper dat hij de waarheid had verteld. Dat is ontzettend goed, altijd de waarheid zeggen. Hij moest het ook goed gaan maken. En hoe zal Nelpaard dat het beste kunnen doen? Weet u dat, jongens en meisjes? Laten we nog eens verder gaan voorlezen en dan kijken wat de beste oplossing is. Nelpaard dacht even na en toen kwam hij op een idee. Hij zei dat hij sorry moest zeggen tegen alle andere kinderen. En dat hij een idee had hoe hij het goed kon maken. Hij vertelde Juf Vogel over zijn plan. En ze vond het een heel erg goed idee. Nou, wat zou het idee zijn, Rijntje? Laten we eens gaan kijken. Nelpaard zei uiteindelijk sorry tegen zijn klas. En hij zei sorry tegen mevrouw Krook en tegen Molly de kat. En toen vroeg Nelpaard aan mevrouw Krook of hij een nieuwe chocoladetaart mocht bakken. Mevrouw Krook wilde hem heel graag helpen en vond het een geweldig idee. Nelpaard maakte toen een prachtige taart en hij deed er heel veel lekker glazuur op. Nou, die taart zal vast lekker smaken, hè, Rijntje? En toen de taart klaar was, wilde iedereen hem van dichtbij bekijken. Wat zag hij er mooi uit en zo verrukkelijk. En hij rook zo lekker. Iedereen nam een stukje. Hij was ontzettend lekker en Nelpaard was ontzettend blij. Maar wat gebeurde er daarna? Zou Nelpaard misschien ook nog eens een stukje taart willen? Nelpaard zei dat hij heel blij was dat hij de waarheid had verteld. En mevrouw Krook die vroeg, wil je ook een stukje taart? Maar Nelpaard kon geen chocoladetaart meer zien. Hij wilde nooit meer chocoladetaart. En iedereen moest lachen om Nelpaard. Zo, en dat was het verhaaltje van Nelpaard die een hele chocoladetaart heeft opgegeten. Maar jongens en meisjes, zo'n grote chocoladetaart kan je nooit alleen zelf opeten. Rijntje ook niet, hè? Nee, dan krijg je een hele dikke buik van. Zo, Rijntje, vond je het een leuk verhaaltje? Wat leuk. Hey, lieve jongens en meisjes. Wil je misschien nog meer verhaaltjes horen? Of misschien zelfs hele leuke spelletjes spelen op de website? Vraag dan toestemming aan je papa en mama om lid te worden van de Rijntje Club. Tot de volgende keer allemaal en bedankt voor het kijken. Welkom hier bij Rijntje in het speelparadijs. Hier mag je alles, dus wees lekker eigenwijs. Hurk naar de grond en maak je mooiste tekening. Spring, je hebt het naar je zin. Stamp maar met je voeten, want zo kom je vooruit. En zwaai maar met je armen en zwaai je ouders uit. Want jij bent nu bij Rijntje in het speelparadijs. En je mag hier alles. Ja, echt alles. Dus wees een lekker eigenwijs.